focussen ons bij Speedwell op gemengde binnenstedelijke projecten. Dat wil zeggen dat we woonfuncties, kantoorfuncties, shoppingfuncties samenbrengen die niet altijd hun eigen parkeergelegenheid hebben. Dus we zochten een parkeerapplicatie waarin dat we parkeren bij één functie toegankelijk konden maken voor die andere functies. En daar heeft Cegeka ons geholpen om dat vanuit hun bestaand platform aan te passen aan ons project. De lessons learned die we hieruit getrokken hebben zijn opnieuw eigenlijk human nature, de geaardheid van de mens en de weerstand tegen verandering. Dus we hebben toch wel geleerd dat het belangrijk is vanaf dag 1 om op een hele visuele, eenvoudige manier de voordelen van het systeem voor de gebruikers uit te leggen. Net zoals vastgoedprojecten zijn ook dergelijke softwareprojecten een geval van omgaan met onverwachte omstandigheden. En in Cegeka hebben we een hele goede partner gevonden die daar op een heel constructieve manier mee omging. En dergelijke samenwerking, dat betekent voor mij close cooperation.